De eerste aflevering van Make Up Your Mind eindigde goed. De resultaten waren duidelijk, ook al wilden ze niet, deze drag queens moesten al heel vroeg stoppen met spelen. In het vierde seizoen van de enorm succesvolle show zullen maar liefst 20 beroemdheden de catwalk betreden. Nog een keer spelen, dansen, natuurlijk kan er maar één drag queen de beste zijn. Daarom worden wekelijks 2 op de 4 deelnemers onmiddellijk geëlimineerd. Die moeilijke beslissing werd genomen door een 5-koppige jury, onder leiding van Miss Envy Peru. Wie sturen ze naar huis? Tini Bikini is de eerste drag queen die Make Up Your Mind verlaat. Diederik Jekyll verschijnt verborgen onder blauwe make-up en witte bikini. Hoe kun je dat weten? Mushroom & Bait Basket is een verwijzing naar Beat the Champions, waar Diederik een van de kampioenen was. De bikini verwijst naar Costa. De wetenschapsjournalist schreef mee aan het script voor die film. Ook zien we een bril en gastheer Carlo Boshart vertelt dat deze drag queen klein maar mooi is. De tweede persoon is Botox. Ook al vond Gerard Joling het jammer dat Jeroen van der Boom vorig jaar bij Make Up Your Mind kwam, toch overtuigden de producers hem. Botox blijkt niemand minder dan Geer te zijn. Het duurde even voordat het panel dat besefte. Jeroen kon zich niet voorstellen dat Gerard zo bescheiden was achter de schermen. Maar op een gegeven moment viel alles op zijn plaats. Alle raadsleden hadden het bij het juiste eind. Grootste suggestie? Deze drag queen bezoekt graag een plastisch chirurg voor injecties. Ook de duim op de outfit verwijst bijvoorbeeld naar toppers. Ten slotte is er de mysterieuze koningin. Want de winnaar van de aflevering is in dit geval natuurlijk Star Sissy, die nog een trofee krijgt van een mysterieuze koningin. Deze keer is het Jeroen Pauw. Jeroen had voor de gelegenheid een hele tafel gedekt, gevuld met hapjes en drankjes. Dat is uiteraard een verwijzing naar de vele talkshowtafels waar de presentator aan heeft gezeten. Ook zijn drag queen naam is een hint in die richting. De initialen van Patty White verwijzen naar Pauw en Witteman. In tegenstelling tot voorgaande...